niet schrikken, hè? Hallo, Bas van der Zwaan. Programma Onderweg van de Alain, kent je dat? Misschien wel nooit van gehoord, maar nooit gezien. Nooit gezien? Nee. Je ziet geen Alain kijker. Nee. Je ziet überhaupt geen televisiekijker. Jawel. Maar niet naar Alain dus. Nee. Ik vroeg me af, want we rijden altijd door de provincie Ja. op zoek naar verhalen. Ja. Of je misschien een verhaal hebt. Maar dat moet ik geloven. Ja, iedereen heeft een verhaal. Je ziet Jos. Ja. Oké. Jacqueline is de Dat is mijn wederhelft. vrouw. En dat zien de kinderen. Ja, en daar is er nog, daar is er nog een. Er is er nog een, hè? Ja. Met nee, die bordjes maakte is er de bier. Oh, op de fiets. We kwamen hier langs en we zochten de pubjes. Oh. Ja. Wat is het verhaal achter de pubjes? Dat is dan heb je de verkeerde te pakken, want dat is, je hebt mijn vrouw gemaakt. Ik heb het houtwerk gemaakt en zo, je hebt dat geschilderd. Je hebt dat volgens mij op het ijs gezien. Iets dergelijks en dat moet je hier hebben. En waar je een paar stukken hout liggen, dus van het een komt de ander. Je ziet goed met holt. Ja, Zit je nou ook met holt bezig toevallig? nee, toevallig niet. Omdat je de metel in de hand hebt. Dat is perdersmes. Oh. Ik ben, ik ben in het tegelvloer aan het zuiver maken. Ah. Oh, dan kun je... Oh, ik dacht dat ik een gesprek ben. Nee, want ik moet dadelijk naar de school leer. Naar de school? En de kleine ophalen. Ah. Hoeveel kleinkinderen heb je? Geen. Je moet een kleine ophalen, maar het is geen kleinkind. Nee. We hebben een pleegdochter van 6 jaar. Nou, die moet ik gaan halen. Wat leuk. Ja, nog wel. Kunt er een beetje bedenkelijk hoe? Ah. Nou, dat is onze eigen zoon Joep. Ja. En dat was een pleegzoon. En dat is er een. Je hebt altijd pleegkinderen gehad. We hebben niet altijd pleegkinderen gehad, maar nou Joep wel. En wat is de overweging geweest, Jos, als ik Jos mag zeggen, Ja. naar Joep pleegkinderen op te gaan nemen? Nou, dat is een heel verhaal, maar dat is iets, dat moet je van mij juist weten, maar dat is iets, dat weet ik niet of dat iets voor alleen is. Want eerlijk te zijn, ja, ik ken dat programma niet. Dus ik weet niet wie of wat dat door gebracht gaat worden. Ik zal het heel even uitleggen. Dan kan ik misschien wat twijfel bij je ook weghalen. Wat wij doen is echt spontaan door de provincie rijden. Ja. Iedere mens heeft een verhaal. Bijna alle verhalen die we optekenen, dat zien er inmiddels bijna 1200, die zien druk herkenbaar voor mensen. Omdat het echte verhalen van de gewone Limburger zien. Ja. En wat we nou opnemen in bijna 12 minuten, daar wordt niet meer een geknip. Dus dat gaan we niet anders maken als dat het bij ons uit de mond is gekomen. Plus, we zenden nooit iets uit wat mensen niet willen. Dus als je nou zegt van dat verhaal, de reden waarom we met pleegkinderen begonnen zien, dat wil ik niet de wereld in hebben, omdat dat te persoonlijk is, dan kunt je dat gewoon voor zelf halen. Nou, Dan stel ik weer andere vragen. Maar ik ben wel benieuwd. Ja, dat kan ik me voorstellen. Want ik heb namelijk ook gezien dat er een schildje hangt voor pelgrims. Ja. Ja, nou, Dus- weer de verkeerde te pakken. Is dit ook iets van Jacqueline? Ja. Jacqueline doet heel wel lopen en die is 2011 is die naar Santiago geweest. Santiago de Compostela. Ja. En daar is dat, komt uiteindelijk dat ding van. Maar als je goed gekeken hebt, staat onder een notenboom staat een beeld, een stenen beeld, en daar zit dat schildje ook op.
onder de notenboom. Rechts van Woody Pupke staan. Oké. Ja, kijk, dat huurt Ben natuurlijk. En dan denkt Ben van, waar staat dit beeld? Achter de fiets? Net voor de putring, zeg maar. Voor de betonnen drinkbak. Maar dat kun je van hier af niet zien, want het staat ook eigenlijk op een wieg gericht. Oké. Dus, maar dus pelgrims op weg naar Santiago de Compostela zien hier welkom? Als die dat zo willen, wel ja. In principe is iedereen welkom. Zelfs wij? Ja, dat maakt me geen zorg uit, maar dat is, ik zeg nog een keer, ja luister, ik ken dat programma niet en als hij het dan daarover begint, dan zit dat is een heel verhaal, want die is er niet meer ondertussen, door omstandigheden en er zit ook een heel verhaal aan vast en ja, ik heb niet, zeg maar niet de behoefte om dat helemaal verder uit te duiken. Nou. Dat is een verdrietig verhaal. Ja, ik wel, ja. Zeg maar. En toch op dit moment weer een pleegdochter. Ja, die hebben van tevoren, dat zien allemaal van dezelfde moeder. Die hebben van tevoren al. Oké, dus Geoffrey, Marcel en de 6-jarige. Kaatje. Hoe? Kaatje. Och, wat leuk. Kaatje. Ja. Kaatje met het mondharmonicaatje. Ja. Ja. Is het ook een beetje een kaatje? Een ondeugend... Nou, 2 kaatjes. Het is een handenbindertje. Ja, luister. We hebben alleen maar een kaartje meer hier toeswonen, dus en een van 6 jaar, dat is, dan kun je zeggen, dat is een handenbinder, ja. Dat kun je niet alleen laten, wil ik zeggen. En de moeder van Kaatje, Jeffrey of Geoffrey? Geoffrey en Marcel? Ja. Waar is die nou? Die zit in Venray. Bij de schilder, zeg ik. Die kennen het niet aan de kinderen op te voeden. Ja, die kan zelf die wichter niet opvoeden en daarom zijn die hier gekomen. En door omstandigheden zijn wij daar met begonnen. En ja, eerst komt de eerste en dan de tweede. En 20 jaar later de derde. Maar ik heb, ja, dat is een heel verhaal, maar ik heb wat anders, want ik heb ooit contact gehad met mensen van L1. Ja. Die wil je ergens anders voorkomen. Ja. Ja. Ja, ik ben overal beneden hoor. Ja. Want we waren eigenlijk op weg naar de kapel. Ja. En toen zogen we bij Joch de Pupkes. Ja. En bij de kapel woonnemend. Dus je hebt wel eens contact met L1 gehad, maar er is nooit iemand gekomen. Nou, die zijn er net op teruggekomen. Oh. Die zijn er net op teruggekomen toen. Die hebben mij... Dit is wel heel grappig. Die hebben contact met mij opgenomen voor ken jij mensen uit Beringen? Ik ken wel wat mensen in Beringen. De Lormans van Dorpsstraat of wat is dat? Ja, ik heb een tijdje geleden immers van de Dorpsstraat ook bij de kerktoren, in dat gemeenschapshuis. Ja, maar daar woont hij in Beringen. En dan kun je vaak honing halen. En, je doet zelf honing slingeren? Ja. Oké. En die heeft die mensen van, die heeft immers van alleen erop geattendeerd dat ik bijen heb en honing en dat ik een verzameling heb. Van honingputjes? Van sierputjes voor honing. Sierputjes voor honing. Dus, wat enorm grappig. Ja, weet je. Ja, ik ken dus nemens de honingputjes verzameld. Er zijn er ook niet zo heel veel die dat doen. Maar die zijn er wel. Ik ken ook wel imkers, maar geen imkers die honingputjes verzamelen. Dat doet gewoon nemens. En nou heb ik wel de gooien. Ja, dat is mijn hobby, ja. Ja.
Nou, ik ga je nog, want de dingen toen omging, die Loremans, ik heb nog een andere hobby. Ja, nou, ik heb er heel veel, moet ik zeggen. Maar ik doe nog bier maken van hout. En daar ging dat ook wel een beetje over. Wat heet dan de voorkeur? De bijen, de honing en de sierpuitjes of met hout bezig zien? Dat ligt een beetje aan het seizoen. want die alleen die hebben toen zeg maar een keer gebeld. Toen was ik denk wel iets vroeger als nou in het jaar. Maar bijen, dat begint zeg maar maart, april zijn ze goed aan de gang. En in augustus is het afgelopen. Zien die nou al in rust eigenlijk? Die zijn nou eigenlijk in winterrust, ja. In winterrust. Kun je zeggen. Dus kijk, en als hij heen komt midden in de zomer, ja, dan kun je ook een kast openmaken en dan kan ik ook van alles laten kijken wat ik nou ook wel ken, maar niet met echte bijen. Ik snap het. Wat heb je dit zelf gemaakt? Dat was het eerste beeld wat ik maakte. Serieus? Want ik was het eerste beeld? Ja, ik was met die honingpotten bezig. En dan ga je op een gegeven moment, weet ik dat er een Ambrosius is, de patroonheilige van de imkers. En was ik dus overal op zoek naar zo'n beeld. Maar die zijn tamelijk prijzig. Die zijn wel te koop, maar die zijn tamelijk prijzig. En toen dacht je van, dus ik maak hem zelf? Op een gegeven moment gedacht van, dan ga ik hem zelf maken. En hoe lang is het geleden, Jos, dat ze die gemaakt is? Ja, maar even kijken, misschien net anders die maken. Een jaar of 8? 9. Misschien 8. Ik vind dat voor een eerste exemplaar toch... En dan Maar het is niet van niks dat ik Timmermans heet. Zou ik niks toe zeggen. Daar heb ik eigenlijk niks meer aan toe te voegen. Daar heb ik eigenlijk niks meer aan toe te voegen. Maar het is me volstrekt duidelijk. Maar wat enorm leuk, Jos, dat ze nog even het initiatief neemt om de sleutel te pakken. Want anders hadden we dit nooit gezien.